Jim Rahashif. Cleven. Geherigam. Ah. Als je klein visie aan de shop voor zo'n pik aan waschen, Wel. kan je ook nog eens in de vouw voor zo'n plenen. Dat was in reis, zo in alle geholen plenen, dat was een korreltje aan de boxers in de shitse show. Ik spees het daar show at wow. Ze misje show, als je nog kan chicken, kan dining room, zo met je sauce, je kan water, met je voor zijn 3 jaar. Ik zat er goed in zo'n groep haast, maar je kon groep en shit. Zijn dining room, artificial, en de rest. Ach, we moeten fijn groep gaan heen. Of wat pleenischen. Wat pleenischen, hoorse been, je kan zoals, je kan jegelijk groep, erg koud. Agus, natuurlijk, we gaan komen je gehad, we gaan zeggen, treinen kaartjes, met kakkoredois. Nu was je in de gas bekarski, kortig naar binnen. Agus, huisjes ging je kennig kreun. Kennig kreun, dus we het huis down. We moeten fijn kreun, kom je hoog. We gaan pikken naar schroeven. Ja. Pikken naar schroeven naar kreun, we moeten hier fijn en ze gaan. Agus, wat pleenetje ga je naar nurst. Agus, voor zo'n pleen aan de show, schennis in artificial. Crew, en dan liet alles mooi, maar naar zien. En geen toe tressen, kortjes. Geen toe tressen, ik was geen artificial actual collega's, artificial tree, en misschien zien op het huis, en dan was je de prijs een goed gehietje van groep. Als je nou, is je niet goed, ik zeg, je wordt een huisje. Paus kun je bij nooit in de week meer in huis. En gedraast het. Jezus wordt als je naar scher. Ach, kun je iets en kachjes, kun je bij ijsbenakken. Ijsben, ik zeg, ja, een ijsben. Als je naar de woord en draast. Fast churrum. De gas had churrum kun je kussen aan zijn die Fraser had, moet je zeggen de gas. Moest je misschien ook aan de huis, dus met dat de prouwens letje. We doen one. Als we pressen nou gaan horen gaan nou ja, kon ik de grandchildren van groep. Speelt je gaat noord en is in een China, zijn nice en uit. Dat je dat de schelen, speel bouwt tot aan mijn goors, speelt er ook alleen. Na schelen mijn goors, de zijn ze lijkt zien, because fast als ski could you also go naar China. Chin marine, chin gachis, donetjes, en gaidhlig, en ik ga geen jay. Waarvoor wat daar en de collega was een toeg en houden. Come on, schoolhouse it. What do you call that place here? Korea. Yeah? Seoul, Korea. Oh, Korea, that's right. He's over there for about 2.5 years, I think. Oh, bewa. Maar house it wat daar en de collega. Zeg. Ga me kersen, gewoon, zo collega. Daar is, maar Shinje en de show. Dus, pieutje werken. Ga kunnen maar een neusje. Wat terugbouwen ga je Shinje. Ga je mee West Corey Mountie van Inverness. Gaat het voetbal. Als er had ik het gachi, waar ik eens jongens een Mountie was zo. Toen je woog, toen je boord, toen je waard, als wanneer ik me koppels een hospital hou zo, Claire en nurse, zo die was uit de wennik ik Mountie, het wat kan wel gaat naar honje. En ga je nou ik, en ik, Jezus, dat kan die Marines wat naar zijn hier zijn te room. Agus, hier zijn ik caravan, stuk. En hoe zeg ik hem, nurse, kan de wennik Mountie wel niet, uit zijn koolwel. Graag elkaar was zo stuk aan de yards, gesausjes, Mountie, zei. God, kijk, dat is een daddertje, dat is. Want ik kon je kunnen, er een goed, zien je, dat is de gewi. Rap aan dadders, gammetjes en daddertjes. Ik Mr. Fraser, what is your name? I said, yes. I'm told you stay. Agus,
Hatalakam en je meg. Hij is wel rustig knakken ter hoogte, hoe Shadomus. Was een gaelic. Hij is wel rustig knakken ter hoogte. Hatalakam eerging. Gewel? Tjee, zien. Wat zeggen we kan je hoogstenoord hatalakam en je meg. Ach, zoekt ik het er. Hij zoekt ik het er en dan kijkt naar zijn bier, krogareke. Waar doet hij? Ach, in civilian clothes. Wel, dus moet je de mine herst gemengel. Kan je een gaan? Hij moet ook al een Fries en kan je. Noord het pad, ik ook down het. Na big bier dat het stui. Bedoelt je, goed dat kan Fries zijn hoor, maar goed. Hij gaat je voor de bier en ik kan hoog doen. En ik heb zo'n shitjes, ga maar stoos in woord, zet ik me nog eens. Kan je woord, ik moet je eens heen me gaan, wanneers. Klop, schier. Als ik mijn huizen ga, en ik heb steeds 40 ounces, weet je. Als 24 te vier, zo ga ik zien dat het woord. 40 shit te beaktes, hoe je dat moet. En hem te bier, als je in haar schoonste. Dan moest je ook al bier. Als je niet kunt joggen wakken, dan was je niet kietje naken. Ik het doe. Oh, wat je ook ja, je ziet het zo. Wat je is gauw, en kom eens te bier. Waar gewaard is in de handen. Oh, waar, kom eens in. Kwart, na 40 ounces, kom het oude toe, was de bier. Ik is, hadden mij gewoon ter zien. Dat is gauw, homemade koetje. Wat waar thuis, en ik kon zien, hoor, ze weten. Waar gemoos, gewaard, een soort je kan goed gaan doen als schelen. Toen je woord gewoon, daar woord vaak. Kun je tikken wie zijn neem, Kate? I can't think. Ach, ga ik aan voor nes. Wat me je stootje in goed je zeggen, en ga stootje gaan we stikken lekker store. Jullie dachten Romas. Kom was daar geheet van liquor store one. Willie, have you got any more of that good stuff? No, I'm sorry. No, so make a little more of that. I love that. I love that stuff. Okay, I will. Oh, well. Okay, well. Ja, maar Roddy Cornish, maar gaidhlig am heen. Agus vaar moest het mooi. En ik meld die steeds goed is Roddy mooi. Maar Roddy die gaan naar 3 kropier, dat ik zeg, oh, the homemade beer. Well, I'm just go right over. Get a drink it out.